in de bocht ging ik met ruim 70 km per uur tegen de vlakte en brak mijn enkel. En dan kan het in één keer voorbij zijn. Het was niet meer niet de vraag van wanneer ik op de fiets kom, maar of ik ooit weer op de fiets ging komen. Ik ben Jasper Asseman. Ik ben wielrenner voor Rompel Charles en ik word betaald om te fietsen. Ja, vorig jaar was wel een lastig jaar. Het begon eigenlijk heel mooi. Ik voelde dat ik steeds beter werd en dat het effect van de trainingen goed aansloegen. Ben ik gelijk naar eigenlijk mijn eerste koers van het jaar gegaan. Daar de tweede dag ging het eigenlijk helemaal mis. Het is een wielrenner die niet van opgeven weet. Als hij aan het fietsen is, is hij aan het fietsen. Het heeft heel veel uurtjes gekost. Heel veel verdriet gekost ook soms. Heel veel. Je hebt meer tegenslagen dan positieve dingen. Als je dan ziet hoe ver elk stapje omhoog komt en dan toch nog ook nog hele mooie uitslagen rijdt, ja, dan ben je een hele trotse vader. En uiteindelijk ben ik gaan revalideren, ben ik gewoon keihard gaan werken en ging de revalidatie best wel goed en zat ik na een half jaar weer op de fiets. Ja, het mooiste aan het fietsen vind ik wel toch wel het gevoel van vrijheid. Je zit in de natuur, je kan overal heen gaan waar je wilt en je komt op prachtige plekken. En daarnaast de wedstrijden, de adrenaline die je hebt als je op het scherp van de snede ergens een berg afrijdt of richting de laatste kilometers. Ja, nu ben ik helemaal terug. Ja, zeker.